Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat volgens de regering een Curaçaose vrouw is overleden in Colombia. De minister-president van Curaçao heeft dat bekendgemaakt. En volgens hem wordt er direct contact met de familie gehouden. Premier Kilmar Pisas liet ook weten dat 3 andere Curaçaonaars gewond zijn geraakt. In de krant staat dat de vrouw is overleden tijdens de aardbeving door de verwondingen die zij opliep toen ze op het internationale luchthaven in Pereira was en betonblokken naar beneden vielen. 2 kinderen van haar zijn ook gewond geraakt. We hebben ook contact gehad met Leslie Ver, die is verantwoordelijk voor het beleid van Curaçao als er rampen zich hebben voorgedaan waar Curaçaonaars bij zijn betrokken. En hij benadrukt in gevallen als deze dat zorgvuldigheid in acht moet worden genomen. Er is op sociale media gereageerd op de dood van de vrouw, maar de regering geeft verder geen informatie. En zegt gewoon dat op deze momenten de familie natuurlijk in eerste instantie het verlies moet verwerken. Curaçaose SVB-patiënten zijn ongedeerd. Dat heeft de SVB, de Sociale Verzekeringsbank, laten weten. Dat gaat om mensen die voor medische zorg in Colombia verblijven. En die zijn allemaal veilig en in goede conditie. De schokken in hoofdstad Bogota waren duidelijk voelbaar. En er zijn ook direct veiligheidsprotocollen geactiveerd. Maar de ziekenhuizen en verblijfslocaties hebben geen schade opgelopen. En de medische zorg gaat gewoon door, aldus de SVB. Schoonmaakproject Sylvania was illegaal. Dat werd gezegd door Gabriel Murray en dat is de directeur van de sector landbouw, veeteelt en visserij. Hij zit thuis en daar is hij het niet mee eens. Gisteren was de rechtszaak en daarin liet hij weten dat hij niet wilde meewerken en geen verantwoordelijkheid wilde nemen voor de onregelmatigheden binnen het ministerie. Hij benadrukt onder meer de situatie dat er in 2025 werd gekeken naar het inzamelen van vuilnis met grote containers. En volgens Murray was daarvoor minister Sylvania verantwoordelijk. Maar zat de ministerraad zelf met de handen in het haar over het project omdat het illegaal was aanbesteed. Murray voelt nu dat hij de schuld krijgt voor iets wat volgens hem een verantwoordelijkheid was van de minister. En daarom is hij naar de rechter gestapt. Mike de Mesa bereikt akkoord met de OM. Dat gaat over Aruba en Mike de Mesa zou eigenlijk minister worden in het huidige kabinet van Mike Eman. Maar er was een conflict met het Openbaar Ministerie en dat lijkt nu opgelost omdat hij een akkoord heeft bereikt met het OM. Hij moet 2.500 gulden betalen als transactie, maar hoeft geen schuld te erkennen aan de eerdere beschuldiging dat hij niet aan zijn fiscale verplichting had voldaan. Daardoor zou hij geen minister kunnen worden en met het overmaken van 2.500 gulden lijkt dat probleem uit de lucht. De minister is heel blij. Maar Mike Eman, de minister-president, gaf gisteren een persconferentie waarin hij aangaf dat Mike de Mesa enkele dagen de tijd neemt om na te denken over de vraag of hij nog altijd een ministerspost in het kabinet AVP Vulturo wil aanvaren. Eman bevestigde dat er een eind is gekomen aan de zaak die het benoemingsproces van de Mesa bijna 2 jaar lang heeft beïnvloed. Volgens Mike Eman is de Mesa heel erg opgelucht over het akkoord, maar moet er nu worden gekeken welke stappen kunnen worden genomen. Paniek in vliegtuig op weg naar Venezuela, dat gebeurde gisteren. Een klein toestel moest gisteren een noodlanding maken toen het vertrok van Curaçao onderweg was naar Venezuela. En er is een noodlanding gemaakt op het schiereiland Paraguaná, nadat tijdens de vlucht er een technisch probleem was, waardoor een van de deuren van de vlucht open ging. Dus ze waren in de lucht en een van de deuren ging open. Dat leidde natuurlijk tot paniek onder de passagiers. De piloot wist het toestel onder controle te krijgen en veilig te landen. Niemand van de 8 inzittenden raakte gewond, maar mensen waren heel erg geschrokken. Vorkheftruc valt van helling. Dat gebeurde gisteren bij Cerro di Sabana in Westpunt, vlak achter het bekende restaurant Janchi. Toen is een vorkheftruc van een heuvel afgevallen tijdens bouwwerkzaamheden.
De man in de vorkhuiftruck was aan het werk met een groot bouwproject. En op een gegeven moment viel de truck om en rolde de heuvel af. De bestuurder liep diverse verwondingen op, waaronder een gebroken hand en mogelijk inwendige verwondingen. Hij is met ambulances naar de eerste hulp gebracht en de politie heeft de zaak in onderzoek. Ondernemers van Plaza Nobo zijn onaangenaam verrast. We maken al lange melding over de restauratiewerkzaamheden. Plaza Nobo gaat er weer heel mooi uitzien, maar de mensen die daar normaal gesproken hun spullen verkopen en dit de afgelopen periode op een andere plek moesten doen, die hebben te horen gekregen dat ze nogal wat geld moeten betalen om weer hun oude plek terug te krijgen. Zo moeten ze meebetalen aan een uithangbord met de bedrijfsnaam. Dat is een bedrag van meer dan 560 gulden. En moet de koelkamer, waar spullen 's nachts gekoeld kunnen verblijven, door alle medewerkers gezamenlijk worden betaald. En dat is een bedrag van 27.000 gulden. Ook moeten ze nog een bedrag van enkele duizenden guldens betalen om terug te kunnen keren. En heel veel mensen die hun geld verdienen met de verkoop van kleine spullen, om het maar zo te noemen. Het zijn micro-ondernemers, die vinden dit enorme bedragen, waardoor ze moeilijk weer terug kunnen in een mooie plek. En de bedoeling was juist dat iedereen weer terug zou keren. Dus dat moet nog behandeld worden. Extra is benaderd door verschillende van die micro-ondernemers en de zaak wordt verder onderzocht. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services está um time completo, sempre apresentar trabalhadores preparar, capacitar e motivar para ajudar a companhia de necessidade. Quality Services está encargado mês com a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assina a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você um profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een ongeluk op de Caracasbaaiweg, de nieuwe Caracasbaaiweg. Toen moest de politie van Puna gisteren uitrukken omdat ze een geparkeerde auto aantroffen vlak bij de verkeerslichten. Ook was er een scooter die schade had opgelopen en volgens de ontvanginformatie maakte de bestuurder van de auto een U-bocht en lette hij niet op de naderende scooter, waardoor deze tegen de auto botste. De bestuurder van de scooter raakte gewond en moest behandeld worden. Bonaire bereidt zich voor op de warmte. Ja, wij zullen het hier ook gaan krijgen hoor, want de periode tussen augustus en oktober zijn de warmste maanden van het jaar. Maar nu heeft de GGD op Bonaire inwoners en bezoekers van Bonaire gevraagd om extra aandacht te besteden aan hun gezondheid tijdens de warmste periode van het jaar. Het is vooral belangrijk voor mensen die kwetsbaar zijn en met eenvoudige maatregelen kunnen gezondheidsklachten door de hitte worden voorkomen. En dan gaat het vooral natuurlijk om het drinken van voldoende water, het beschermen van het lichaam tegen de zon. Er moet extra aandacht worden besteed aan baby's en kleine kinderen en ook aan ouderen en mensen met chronische aandoeningen. Geadviseerd wordt om het lichaam koel te houden, veel te drinken, veel water te drinken en te vermijden om te bewegen in de volle zon. En voor iedereen die dadelijk te maken krijgt met dit, heel veel sterkte. Wij gaan naar iets heel anders. Een interview met Stanley Clementina. En dat is een heel interessant interview, want hij presenteert de Transatlantic Connection. En dat belooft een nacht van cultuur, roots en resilience te worden, waarbij hij geïnspireerd is
geraakt door het traditionele verhaal van Compa-Nancy. En hij is in Ghana geweest, waarbij hij ook de originele verhalen over deze slimme spin heeft tot zich genomen. En daaruit is een bijzondere avond gekomen. En die wordt 15 augustus gepresenteerd in Luna Blauw, Theater Norman de Palm. En hoe dat precies zit en waar ook de inspiratie vandaan komt, dat legt Stanley Clementina zelf uit. Nou, sowieso cultureel erfgoed die naar voren gaat komen. Ik ben zelf naar Ghana geweest voor cultureel erfgoed onderzoek. Ja. Eenmaal daar aangekomen kwam ik bij Kumasi terecht. Waar eigenlijk de origine is van de Anansi-verhalen. Ja. En het heeft zo wat met me gedaan. Ik zag eigenlijk dat de verhalen heel veel aansluiting op elkaar hadden. Ook bij de verhalen van de Compa-Nancy uit Curaçao. En toen heb ik ook een beetje onderzoek gedaan. Mooie verhalen meegemaakt. Toen dacht ik, weet je wat? Ik wil hierover gaan praten. Ik wil een voorstelling in elkaar gaan zetten. Waarom? Het is van uiterst belang dat wij begrijpen dat zo'n verhaal uit Afrika helemaal over het Transatlantische Oceaan naar Curaçao is gekomen. Ook natuurlijk Suriname, Jamaica. En dat het nog steeds intact is gebleven. Dat is mooi. Dus het is van uiterst belang dat wij dit cultureel erfgoed blijven doorgeven aan de volgende generatie. Dus vandaar dus voorstelling Anansi. Want welke kind of wie op Curaçao is er niet mee groot geworden met die verhalen? Daarom. Het zit in de genen van Curaçao. Klopt. En het is precies wat je zegt, uit Afrika, hier in het Caribisch gebied en verder gekomen. Klopt. Maar het is altijd goed om er op welke manier op een andere manier ook nog aandacht aan te besteden. Zeker. En wat je ook merkt is natuurlijk, wordt steeds doorgegeven, maar steeds minder. Want soms vraag je aan een kind van, hey, ken je de verhalen? Nee, die kennen ze niet. Maar ze kennen wel de uitdrukking, Xatiger. Ja, zeker weten. Ja, dus daarom is het ook echt belangrijk dat wij als ouders, scholen ook, gewoon blijven teruggeven aan de next generation. Maar ook wij als volwassenen, dat we beseffen wat de hidden messages, oftewel het symbolisme achter de verhalen zijn, zeg maar. Ja, en dat ga ik tentoonstellen komende zaterdag. Het is eigenlijk meer van, wat betekenen de verhalen? Het is een verhaal van oppressie tegen degene die klein is. Anansi is een kleine spin, maar toch wel de intelligentie die boven de brute kracht gaat, zeg maar. Ja. Dus Anansi komt overal mee weg. Het is eigenlijk het vallen en opstaan verhaal, zeg maar. Dus fall 9 times, get up 10. En je doet het niet alleen, want je hebt een mooie indrukwekkende lijst van mensen die ook aanwezig zijn. Ik ben gezegend. Ik heb Mama Elia Isenia, is natuurlijk de persoon van cultuur hier op Curaçao natuurlijk. Maar ik heb ook nieuwe generaties, zoals bijvoorbeeld Sisi Isenia. Ja. Haar vader, legendarische Junius Isenia, doet ook mee als trombonist. Ik heb een jong talent, die is 14 jaar oud, Jordan David. En die gaat de rol van Pegasus spelen. Dus het wordt eigenlijk muziek en theater en dans. En dan hebben we zeg maar Muisje Muis, Ramses Rafaela. Die speelt de rol van Anansi. Leuk. En ik heb een cast van muzikanten, joh. Daar zeg je gewoon u tegen. Het is gewoon geweldig. Het is jammer dat het maar 1 avond is. Misschien het is jammer. Misschien dat er dus nog meer voorstellingen komen, maar dit is de enige die gepland is. Dus als u wil gaan, ga zo snel mogelijk en geniet ervan. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want reddingswerkers in Colombia zijn natuurlijk sinds de aardbeving heel druk bezig. Er kwam ook positief nieuws uit. Want Colombiaanse reddingswerkers hebben dinsdag een 32-jarige vrouw in Pereira levend onder het puin van een ingestort gebouw gehaald. Mensen moesten juichen en er werd geklapt. Er zijn, zoals bekend, ruim 200 mensen overleden. En er wordt nog naar heel veel mensen gezocht. Nadat de aardbeving afgelopen maandag, die een kracht had van 7,4 op de schaal van Richter, flinke schade heeft aangericht. Wij hebben morgen een gesprek, of we hebben vandaag al met hem gesproken, maar morgen ziet u het in Extra Journaal van een van de Curaçaoenaars die daar is en ook actief meewerkt aan het zoeken naar slachtoffers in Pereira. Het is een enorm tragedie wat zich daar heeft afgedoemd. Het is gevaarlijk om op straat te lopen, maar iedereen is verenigd om te zorgen dat er, als er nog slachtoffers onder de puinresten liggen, dat die zo snel mogelijk gered worden. Ingrijpend en morgen daarover meer in Extra Journaal. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Ik ben er zeker. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.